Wie had dat gedacht? 2 jaar na die hele grote brand hier bij Dolfijn Bowling. En vandaag gaan ze open. Morgen voor het grote publiek. Maar vandaag niet voor de eerste 400 genodigde gasten. Ze zijn groter terug dan ooit. En ik ben super benieuwd. We gaan snel naar binnen. Het ziet er zo gaaf uit met de nieuwe verlichting en bowlingbanen. Ik weet gewoon niet waar ik moet kijken. Je kunt hier dus veel meer doen dan alleen bowlen. Dus ik ga nu naar boven en dan kom je in een hele andere wereld. Ik hoor het al. Air hockey onder andere. En escape rooms, maar daar kom ik straks op. Snappen is vandaag niet zo moeilijk uit deze escape room, aangezien die helemaal open is voor het publiek. Dus dan durf ik hem eigenlijk wel aan. Oké, dit ziet er wel vet uit. Beetje Star Trek-achtig. Ik zei Star Trek, maar dat is niet het thema van jullie escape room. Nee, het thema van deze escape room Nemo, onderzeeër. Cool. En degene die ernaast staat is het Akasaka Horror Hotel. Japanse stijl. Leuk man. Dus gefeliciteerd bij zijn prachtige werk. We zijn natuurlijk allemaal net zo benieuwd als ik, als net zo'n boom te krijgen. Dus als een vader, als een verkeer voor je. Dus moet ik naar aan. Ja, gooi. Goed zo, allemaal. Dan heb je mooie achter. De eerste maand is gegooid. Misschien wel mensen buiten de stad. Ik ga ze vragen. Wat vindt u van de nieuwe bowlingbaan? Ja, fantastisch. Ja, ja echt. Zeker weer de naam is van Tilburg. Ja, Mireille. Ja. Wat vind je ervan geworden vandaag? Heel mooi. Ja, ik vind het super mooi. Ja, het is echt mooi geworden. Heel groot. De verwachtingen lagen hoog, maar de verwachtingen zijn wel overtroffen. En u heeft dan meteen een ballen gegooid. Ja, heerlijk. Ja, echt geweldig dat Dolfijn Bowling weer terug is in Tilburg. Dan kwam u ook bij de oude Dolfijn. Ja, daar zijn we ook wel vaak geweest. Herken je het al heel lang? Nee. Ja, ik vind dit echt veel mooier. Ik vond het er voorheen ook heel mooi. Alleen nu is het gewoon wat moderner en helemaal nieuw. En gewoon echt leuk. Op een mooie nieuwe aanwinst voor Tilburg.